Mooi, ik zal dit even in orde maken, jongens. Hé, hey, Jeroen. Hielke, mag ik deze hier wel even achter zetten? Mijn zwager die wat in de war. In de war, nou dat Ja. is logisch dat zijn vrouw in het ziekenhuis leidt. Hoi Martijn. Hoi Isa. Is hij doof? Hartstikke doof. Een broer van hem, ik doof. En een zuster van die is blind. Oké. Nou, we gaan zitten, Willemke. We gaan aan het werk, jongens, want we zijn net van de lol. Allemaal klaar? Hielke, tellen maar. 1, 2, 3, 4. Hey! Hey! Mooi, hè? Ja, het is elke man die wil een feest in de muziekschool. En de manier waarop wat ze muziek maakt, dat komt, vind ik, sabot van binnen wij. Dat vind ik het bijzondere. Dat vind ik heel bijzonder, echt weer. Er komt een concert in de Vrije Evangelische Kerk. En daar ben je hem nou voor aan het oefenen. Daar ben we voor aan het oefenen. We gaan laatst op naar het concert en we gaan ervoor. Ja, ben je hem er klaar voor? Ja, wij wel. Wat voor podium zou jou nou graag nog staan willen? Maakt me helemaal nerveus. Ik al staan er 100.000 meter van mijn neus. Het zei me niks. Gewoon de hele tijd, want ik krijg daar verder niks aan de hand. Ik dat zei. Hielke Badstream, machtig. Maar ja, Hielke, die vertel ik net jonger op. Hè? Want als het is Hielke direct vanaf het begin bij. Dus dan moeten we wel haast 30 jaar jonger. Iedereen goed opgelet, want dit is je grote kans. Luister goed naar wat ik zeg, want hier komt de... Boudendans! Iedereen goed opgelet, want het is je grote kans. Luister goed naar wat ik zeg, want hier komt de kabouterdans. Neem maar voor de beide hand en doe een stap vooruit. Draai een keer in de voet, uit de voet weer op de grond. Maar je houdt de lucht, hij moet je met de voet, dat nu rond. Hou de hand. Ik ga van dansen, ik ga van muziek, ook leven, bouwerij. Zo ben ik. Mijn grootste vriend. Machtig. Ja, inderdaad. Ja, want ik ben helemaal wij van hun. We gaan samen banken in een van de jaren en zo. En dus ze ben zo vertrouwd met elkaar. Dus ik ben gewoon vriend. Ja. Ik had weer een Dineke, die is een paar maanden lang verhuizen. Dineke Smit. En die bellen me, gelukkig doet ze dat net al, ja, maar die had me een stuk of 20 jaar lang elke dag opbellen. Om alles te vertellen. Wat er bij wat wie, of ze fleurig wie, of dat er wat wie. Ik kwam alles te weten. 1, 2, 3, 4.
Ah, goeie. Wat is er aan hoor? Oh, deze bus die heeft de stuurpomp stikken. Dus hij stuurt heel zwaar. Dus dan moeten we hem naar de garage brengen. En dan jou de taak om hem weer even op te knappen. Nou, op de knap? Nee, naar de werkplaats te brengen. Ja. En wat ben je nou aan het doen? Ik haal de stekkasten eruit, want het is een automaat en dan wordt de automaat stikken. Dan haal ik bij de stekkasten eruit, zet ik er weer een kap voor dat ik in smartjes in komen kan. En dan kijk ik hem naar de garage slepen. En ben je altijd verantwoordelijk voor de bussen die het pech hebben? Of? Nee, net in mijn krijg iets belly, hè? Ja. En hoe lang heb je nou werk mee? Ja, ik denk nog een 20 minuten door zijn, dan kijk ik rijden. Ja, want hij zit je net op een handig plakje ook dit soort shit. Nee, eigenlijk net, nee. Maar ja, dat in het oors. En dan kun je om je raarste zelfs ik wou, hel je? Ja, ik rijd direct gewoon voort. Ja. Dus dan rijd je over eenmaal een bus van trouw. Ja, wees. Krijg wel, toch? Ja. En hoeveel van dit soort klusjes heb je nou op een dag? Ja, net op een dag, ja, in een week. Het zijn meer luxe auto's die met pech komen. Zeg maar 1 keer in een week of zo dat we een vrachtwagen hebben of een bus. En is dit dan een mooi putje? Ja, wees. Ja, dit is het mooiste. Ja.